Maar wat is er dan juist eten? Oeh, ik heb heerlijke zalmhoorn. Oh, daar moet ik echt net aan denken, hè? Nee, maar dan vies alles qua vis sowieso net lekker. Nee, en het vreemde is dat ik dus net weet waar dat wij komt. Dat heb ik altijd al gehoord. Ja, bijzonder hè? Hoe smaken sabot verschillen kunnen. Ja. Welkom bij Bureau Chill. In dit programma zie je wij alles voor je uit. En het is weer tijd voor een nieuw onderzoek en dit keer is het thema smaak. Ja, en wist Laura, ik ken toevallig een hele goede chef in. En die gaat de Joert helpen terug vis wel zak kleer te maken dat zelfs to het lekker viest. En om er wist van te wezen dat ik er net van troggie en tijdens het proeven, has me Joet mijn naam het wet erop. Oké, Jasper. Doe eens maar Joet helpen, want ik les natuurlijk in vis. En nou heeft wat van mijn naam, dat ik eerst rauw of net bereid proeven zal. En daarna geven we er wat lekkers van mij in de hoop dat het dan beter is. Ja, daar staat het lekker vies. Wat is mijn naam? Mijn naam Kokiers. Dat is een schelpdier. En die is eigenlijk over het algemeen is het dat ze het mensen vis maken hoor. Wat ken ik dan? De meisjes van zo'n bordje pakken. Ja, dat ken ik. En wat bestek. Ik zit hier nou naast Minke. Minke is diëtist en ze kan dus alles vertellen hoe wij smaken proeven. Hoe proeven wij smaak ons? Nou, dat is een heel complex verhaal. Er is de tongen bij belutsen, de noos. Op de tongen zitten smaakpapillen. Daar proost mij zwiert, bitter, zout en zoer en umami. En dat is een smaak bouillonachtig hartig. Maar die noos doet ook voor 80% mee. En daar zitten reukmoleculen, noemen ze dat. En die jouwen dat terug onder hersenen. En dan heeft daarnaast het ook nog de structuur van iets te maken. Een appel is hut. Als dat is, dan heeft dat een geloertje. En alles met elkaar jouwt dus de smaak. Ja, Minke. Laura gaat dus aan zijn vis eten en ze vindt het echt verschrikkelijk. Wat denkt Minke? Nou, ik denk dat ze het de eerste keer net lekker vindt. Nee, hè? Nee. Hey, dat idee heb ik een beetje. En wat is er dan nodig? Nou, dan geven we stand hier geven we de kokiers eerst bakken. Zo moeilijker dan dit keer dat meidje. Ik druk helemaal net naar vis. Oh, nou. Ik net helemaal uitlezen waarom ik het net les. Maar ik vind gewoon dat het stonkt. Nou Laura, maar zit zo'n beetje olie in de pan dan? Hoeveel? Ja, Zit heel druk wat in? ik zet wel stop. Oké. Ja, stop. Oeh, die kreeg... Oh, oké. Och, meester. Mooi hè? Fantastisch dit. Het spettert. Wat Doe dat zo. Sorry. Ik ben heel bang dat ik de ding opfik. Oh, jongen. Het lijkt wel een sterrenrestaurant. Ja toch? Nou, ik vind het nou eigenlijk al helemaal net prettig. Dat had hem goed bak Laura, hij wil mooi geer. Ja. Ik hoop dat je dat lekker vindt. Oh, ik vind het echt heel vies. Oh, ja dat... Oh, gatsie. Dat korstje, dat is oké, maar... Binnen dat er vies niks. Nee. Nee. Was zo misproeven of is het echt goed lukt? Ja zeker, jammer ja. Zou jij het echt? Zou jij dat echt? Oké, en hoe kan het dan nou dat Laura vis echt vies vindt en ik vind het heerlijk? Als iets bijvoorbeeld net lekker roekt, dan heeft het minder zin om dat te eten. Want dan denk je, oh, dit roekt net zo. Nee. En dat is met vis natuurlijk ook wel zo. Vis heeft wel een geur. Ieder mens heeft een unieke smaak. Maar dat heeft ook te maken met herinneringen kan dat te maken hebben. Want iemand ooit iets heel vieze vishand heeft, dan hoor je dat nooit weer. Nee. En kan dat dan ik verrorie? Dat kan verrorie, maar dan moest wel wat energie in zetten. Dus dan moest het wel veel vaker eten om iets nice aan te leren. En dan het 10 tot 15 keer is gemiddeld. elke dag achter elkaar? Of, Nou, ik zou er net elke dag van, maar dan ben ik wel een beetje bal ervan. Oké, maar er is hoop, want we geven er nog wat lekkers van. Ja. Ja. Nog een beetje puree nice. En dan de welbekende kaartjes eroverheen. Het is zo simpel, hè? Als net focust op die smaak van crack, maar gewoon wat nice probeert te brouwen, dan Oh, wat komt goed. het goed. Oké.
is echt beter. Ja. Het is echt bizar. Deze jippeldingetjes zijn heel lekker. Oh. Oh. Nou. Helemaal om. Helemaal hap. Ik bedoel eigenlijk alleen nog... Ik denk iets citroenigs. Ja, dat is die Hollandaise saus, denk Ja. ik. Ja. Oké. Nou, bedankt. Best om, dat is vis. Super. Het is lukt. Ik ben helemaal blij. Conclusie. Nou, wat ik van Mink jet ha is dat je toch wel dingen na je leren kunnen eten. Maar dat je wel steeds lietse porties nemen matten. En dan 10 tot 15 keer dat het dan beter wordt. Dus ik denk dat ik nog aardig wat champignons eten moet voordat ik het een keer lekker vind. Ja. En ik denk dat als we het samenvoegen, dat het gewoon belangrijk is dat de goede smaken combineert. En als het dan dus net lekker vies lietse hapjes doest. En dat dan dus eigenlijk alles lekker wezen kan en dat ik alles lekker fine kerst. Vind ik een mooie conclusie. Maar Laura, daar heeft je wel een beetje, Oh, een beetje griend. dat is echt zonde. De tas gaat gewoon oeros smarren. Oh, dat vind ik wel echt heel erg jammer eigenlijk. Ja, zonde. Nou ja, op naar de volgende. Op naar de volgende. Hij zou nou ik een leuke vraag en was dat wel wat voor die uitziekje? Laat het dan vooral weten. Terug naar dit mailadres te mailen. En dan zie ik je het voor u, toch? Ja, wij zien het voor u en tot de volgende keer.